van het havenfront. Gisteren hebben we het monument onthuld, maar op deze zaterdag, gecombineerd met braderie, oefeningen van de brandweer, openstellen van de kerk en hier een feest, willen wij u toch ook kennis laten maken met wat er gebeurd is in Oude Kerk aan de IJssel ten aanzien van de binnenvaart. Dat we hier iets meer kunnen gaan doen voor de recreatie en dat u in ieder geval vrij over kan gaan van Oude Kerk aan de IJssel naar Zuidplas, Nieuwe Kerk, zonder kosten. U kan in een watertaxi gaan kijken hoe het aan de andere kant is geworden. Hoe de kale muren nu netjes hersteld zijn. En dat u deze dag gewoon hier plezier kan maken. En dat we zeggen van, dit hebben we voor u gedaan. Dat we hier weer een plekje hebben in Oude Kerk aan de IJssel. Wat opgeknapt is en wat de komende jaren heel lang weer mee kan. Voor de bewoners aan de Dorpstraat, achter hun woning, dat die oever hersteld is. En dat de binnenvaart, wat van oudsher hier in Oude Kerk aan de IJssel een plaats heeft, ook weer hier op een goede manier thuis kan komen. En wat is er dan toepasselijk om de IJsselmannen achter mij te hebben staan, die dan straks ook nog hun liederen ten gehoor geven. In samenspraak natuurlijk ook met Kamenita. Onze pizzeria, Trattoria moet ik zeggen, hebben wij een programma gemaakt dat vanmiddag om 1 uur overgaat in de kraampjes die daar staan. Specialiteiten die u kan kopen van Italiaanse makerij. Kinderen kunnen knutselen en om 5 uur worden de koren van Linda tegen horen gegeven en is het dus een heel gevarieerd programma voor u. Ik wens u namens het college echt heel veel plezier om ook te zien wat we in al die jaren hebben gedaan om dit op deze manier neer te zetten. En dat u er ook plezier aan beleeft. Dat u meer met uw gezicht naar de IJssel kan staan in plaats van met uw rug. En dat u geniet van die schitterende IJssel waar Oude Kerk aan ligt. Ik wens u veel plezier vandaag. Dank u wel. Ik hoef niet veel meer te zeggen op hetgeen ter aanvulling Rien Boer heeft gezegd. Maar toch nog een paar dingen. Want als er in de afgelopen 1,5 jaar, en ik doe nou niemand tekort die daarvoor, jaren daarvoor, ook het nodig heeft gedaan. Maar als er iemand de afgelopen 1,5 jaar, toen hier gebouwd werd, verbouwd werd, waar het een enorme rommel was, daar getrokken heeft, is dat Rien Boer geweest. Vanaf het begin, eigenlijk van 2006, toen de portefeuille heeft overgenomen, is gisteren ook nog een keer op het schip gememoreerd, heeft zij er geweldig aan getrokken. En zo gaat dat met bepaalde processen. Soms valt het tegen, soms valt het weer een beetje mee, valt het weer een beetje tegen. Maar ze heeft voor zichzelf een lijn getrokken en zegt van, die lijn ga ik bewandelen. En ongetwijfeld zal dat met steun van de gemeenteraad goed aflopen. Het is goed afgelopen, het is geen dag van toespraken, maar een dag van feest. Dat is net ook gezegd, maar we willen toch vanwege het geweldige, ja, het geweldige vasthoudendheid van Rien Boeren en natuurlijk ook gesteund door wethouder Segers en de gemeenteraad toch een herinnering aan deze belangrijke dag en het belangrijke werk wat Rien Boeren heeft gedaan eraan toevoegen. En daarom wil ik Rien Boeren vragen nu met mij mee te lopen naar de uiterste punt en daar iets te gaan onthullen. Je kunt het gewoon afschuiven. Laat me even zo, want zij schuift er dan. Nou, mensen. Jij toch echt die volgende keer twee jaar allemaal gedaan hebt naast het grote van haar gezicht. Dank u wel. Ik ben ontroerd en zeer vereerd. Ik ben ontroerd en zeer vereerd dat dit hier op het schitterende havenfront staat. Dat het vernieuwde havenfront is op 13 juni 2014 geopend door wethouder Rien Boeren. Ik dank jullie echt heel hartelijk voor deze. Ja, toch. Ik sta eigenlijk nu met eindelijk een keer voor mijn tanden, denk ik. Dank. Nou, toch een moment, hè? Ja, ja, oh, wow. Een moment. Ja. Wat is dit dan voor een moment? Dat is een moment van trots en echt een gevoel dat zeer gewaardeerd is. En dat voel ik in mijn hart. Je draagt het in je hart, hè? Ja, ik draag het in mijn hart. Knippende waard draag ik in mijn hart.
begrijp ik. Ja. En dat ga je doen met een speciale tang of zo? Of? Een schaar. Een schaar. En hoe sterk is dat spul? Dan ben ik hier op de braderie in Ouwekerk. Ik denk, nou ja, kom wijken het Lucas tegen. En zie je deze blonde dame in uniform met een collega. Wat is hier gaande? Ja, Lucas die zit even bij de recherche. Die is even met wat andere dingen bezig. Maar wie bent u dan? Ik ben Marjan Veldhuizen, zijn opvolgster. Zijn opvolgster, u bent de wijkagent nu hier. Ja. Nou, dat moeten we zeker bekendmaken. En u heeft al veel ervaring, want u heeft een hele jonge people bij u. Met één pit en u gaat hem opereren. Hoe vindt u het eigenlijk, uw werk als wijkagent? Ja, geweldig. Moest er wel even aan wennen, maar het is heel leuk in Oudekerk. Heel leuk in Oudekerk. U heeft goed contact met het publiek. Ja. Zeker. Wat vindt u ervan eigenlijk, van deze nieuwe wijkagent? Of mis je Lucas al? Nee, want wij komen van de IJssel. U komt uit? Krimp van de IJssel. En wat vindt u dan eigenlijk dat u hier een wijkagent in Oudekerk ontmoet? Nou, leuk. Ja, leuk hoor. Dan maak je een Krimp van de IJssel niet mee? Nee, zeker niet. Kijk, hier staat de politie dicht bij de mensen. Kijk, dat bedoel ik. Dan praat je tegen. Hoor je dat nou? Hoor je dat, ja. Dus dat al dicht bij de bevolking. Yeah. Want je hebt gelijk contact. En dat is natuurlijk de kwaliteit van de wijkagent. Zeker, ja. Wat zou je tegen de bevolking nog willen zeggen? Kom naar me toe, zeker of niet? Ja, en als er iets aan de hand is, bellen, doorgeven. Want wij kunnen niet zonder de burgers. En wat vind jij als jonge people? Vertel eens. Ja, van Oudekerk is een hele leuke dorp. Altijd gezellig. Ik ben al een paar keer met evenementen hier rondgelopen. Maar het is altijd leuk. Dus je hebt een politievak goed naar je zin? Ik heb heel erg naar zin. En je hebt een goede instructrice. Wordt dat puntelaar of snijder of misschien van Nistelrooy? Van Basten aan het roer, 88 kampioen. Het oranje feest daar is voor iedereen. Voor het wel.